In het kader van World Alzheimer Day verzorgt Kwadrantgroep een dag naar Aquazoo voor haar cliënten. Het thema is namelijk samen op pad. Zo'n 1500 cliënten gaan uit together met een naaste op pad. Zei ik Jantina en haar beppe. Mijn Beb had echt genoten van lekker boeten wezen en wat dieren zien en het contact samen. Dus dat vond ik zelf ook heel mooi. Ja, ik zeg echt zichtbaar genieten. Dat ze laken het en ja. Ik vind het zo wel leuk steren in je kamer. Toch maar dit. Ja, want waarom moest graag met die beppe dit doen? Omdat ik heel vaak bij haar op de kamer zit. En ja, het lijkt me zo leuk om even samen iets te doen. En ja, omdat het heel lastig is bijvoorbeeld om naar de wc maar te gaan, is het gewoon fijn dat onder begeleiding wat organiseren is. Wat vind je ook zo mooi? Nou, dat ze mij meegeeft. Wat gezellig? Ja. Dus je hebt wel genoten van deze dag? Ja. Mevrouw Woudstra Reitsma woont in Bruggelenkamp en heeft vasculaire dementie. Ze weet gelukkig nog waar binnen, maar gebeurtenissen viert ze gewoon heel snel. Als ik bijvoorbeeld met mijn band loskom met mijn foto's en ik liet haar een paar weken laten zien, dan weet ze het gewoon niet meer. En dat vind ik heel jammer. Ja, dat maakt me ook wel verdrietig. En dat liep voor haar ook heel lastig. Daarom is Sandai extra bijzonder voor Jantina, want ze had een hele speciale band met haar beppe. Ik heb vroeger bij haar wennen en had ze altijd goed op mijn post. Dus met hem zie ik weer. En we doen vaak spultjes en ze kookt altijd voor mij. En speciaal vegetarisch. En samen afwasje en gewoon lekker kletsen. En nu merk ik wel dat het wat lastiger wordt. Omdat haar tinkwijze gewoon wat moeilijker wordt. Ze moet heel lang nadenken hoe dingen en net alles komt mee binnen. En ze is snel warrig na een oren als ze met haar praat. Dus het is een mooie dichtbij. Het is wat fijner voor je. Ik denk dat ze dat heel Ja, dat denk ik ook. Wat zullen ze eten? Lekkere visjes?